Van buiten is het niks speciaals, maar als we binnenkomen... dan gaan we terug in de tijd. Ik begon met de Nintendo en mijn neefje en een vriend van mij die hadden de Mega Drive. Sega is voor mij toch wel specialer dan Nintendo. Misschien komt het omdat het wat stoerder overkomt. Het is het merk wat mij getriggerd heeft om te gaan verzamelen. Als je aan het gamen was het echt, ja, je stapte eigenlijk uit het, ja, misschien raar om te zeggen, uit het dagelijkse leven. En je ging echt in een gamingwereld. En het was, ja, het was gewoon zo leuk. Het is moeilijk te beschrijven, maar ik ben 35 jaar. Maar als ik hier ben en als ik op de PlayStation of op de Sega speel, dan word ik wel echt gewoon weer kind. Dat is wel echt wat er gebeurt. Misschien raar, maar zo is het wel. Het houdt je jong. Als ik hier binnenkom, dan krijg ik dat gevoel wel weer. Weet je, dan ga ik wel weer terug in de tijd. Maar als ik deze kamer weer uitga, dan ben je wel weer terug in het normale leven. Natuurlijk is dat ook super mooi, weet je. Daar draait het uiteindelijk wel om. Met retro gaming krijg ik wel het gevoel dat ik echt weer even uit het echte leven ga. En dan toch weer even ja, teruggaan in de tijd, naar simpelere tijden. Ik kwam per toeval bij een YouTuber terecht die gericht was op retro gaming. Adam Koralik. En hij praatte over de Sega Dreamcast. En hij praatte er met zoveel passie over. En ik denk van, hé, Sega, dat heb ik ook gespeeld, maar de Dreamcast kende ik niet. En waarschijnlijk speelde ik toen nog op de Mega Drive. En later gingen we over op de PlayStation. Die Dreamcast had ik volledig gemist. Hij praatte erover, hij liet dingen zien en ja, dat trok mij gewoon aan. Ik denk van, hé, Sega, bestaat dat nog? Ja, ze bestaan nog wel, ze maken nog wel games, maar ik heb geen console meer van ze gezien. Ik ging me erin verdiepen en een marktplaats stond vol met Dreamcast consoles. Dus ik heb er eentje gekocht. Ik sloot het aan op mijn destijds gewoon LCD-tv. Het zag er niet uit. Ik denk, ja, wat is dit, weet je? En ik had er meerdere spellen bij gekregen. Uiteindelijk is het een beetje blijven staan. En later pakte ik het weer op. Kocht ik een kleine CRT. Dat was mijn eerste CRT die ik kocht. Dus die is ook echt speciaal voor mij. Ik sloot hem daarop aan. En voor mij was het, ik kreeg het gevoel, deze console is net uit. Dit is gewoon een nieuwe PlayStation, zeg maar. Zo'n gevoel kreeg ik van, hé, gewoon een hele nieuwe wereld ging voor me open. Dus ik wou het volledig gaan ervaren. Dus ik wou meer spellen van de Dreamcast zien. Ik wou controllers zien. Ik wou er gewoon all in gaan, laat ik het zo zeggen. En toen begon het. Toen ben ik gaan kopen. Uiteindelijk is het een van mijn favoriete consoles geworden, de Dreamcast. Vooral de arcade ervaring die erop zit. En nu zijn we, het begon dus met één console, één spel en nu hebben we een kamer vol. Voor mijn gevoel is het nog steeds klein. Het mag groter, maar er is niet heel veel plek meer. Wat zat hier eerst eigenlijk? Niks. Dit was gewoon, dit was tuin. Dit was tuin en ik ben begonnen met verzamelen toen ik nog bij mijn moeder woonde. Nou, het begon natuurlijk klein, dus die Dreamcast wat ik net zei, werd steeds meer, kwam de Mega Drive kwam erbij, PlayStation kwam erbij. Als je eenmaal begint, dan ga je, weet je. Dus er is geen einde met retro gaming, het loopt gewoon door. Er is gewoon zoveel te ontdekken.
Ja, en nu hebben we een kamer vol. Ik heb geen idee hoe dit gebeurd is, maar op een gegeven moment ging ik wel heel veel bundels kopen. Van proberen een collectie op te bouwen. Gelukkig nog voor de retro gaming gekte, dus de prijzen waren nog wel oké. En op een gegeven moment ging ik bundels kopen en dan houden wat je wilt en dan de rest verkopen. Maar op een gegeven moment was het zo van, ik verkocht niks meer door. Maar nu is het meer van, ja, ik koop gewoon losse games of losse consoles. Eigenlijk datgene wat ik echt wil. Of als ik iets zie en het geeft mij toch een nostalgische boost, dan ga ik daarvoor, zeg maar. Ja. En dit kunnen hele simpele dingen zijn. Kan een FIFA 99 zijn die een paar euro kost. Weet je, ik ben niet een verzamelaar die gaat voor rare items. Dat hoeft van mij niet. Weet je, een FIFA 99 heeft net zoveel waarde voor mij als een spel die nu voor €300 gaat. Waar ik bijvoorbeeld geen verleden mee heb. Dan is dat ook niet interessant voor mij. Dan is FIFA 99 zelfs meer waard in mijn ogen. Ik had het net over FIFA 99. Voor mij is het heel veel waard. McDonald's Treasureland Adventure Mega Drive is een spel die een paar €100 is. Voor mij heeft het geen waarde. Ik heb hem ook nooit gespeeld, ook nooit geprobeerd. Heel veel waarde, is leuk om te hebben. Voor mij heeft dit veel meer waarde. Deze heb ik gewoon echt gespeeld. En speel ik nog steeds, trouwens. Weet je, je plugt hem erin, je drukt op een knop en het start. Binnen 5 seconden ben je aan het spelen. En als je wat ouder bent, je hebt fulltime werk, je hebt een gezin, dan is dat wel soms nodig. En dan wil je toch even 20 minuutjes spelen of zo. En dan is het alweer genoeg. Heb je toch even gegamed. Wat ik wel doe, als ik game, verstand gaat wel echt op nul. Dus ik denk niet meer aan de problemen van het hedendaagse leven, zeg maar. Dus je gaat gewoon lekker gamen, ben je er even tussenuit. En dan kom je weer terug. Kom je weer terug naar dit. Ben je weer online. Dit spel hoef je ook niet te spelen eigenlijk, hè? Gewoon naar het muziek luisteren. Dit is gewoon... Ik moet wel lekker dichtbij zitten, hè, trouwens. Als je mij hier dagenlang opsluit met wat eten en wat drinken, dan red ik me wel. Zonder internet, niet nodig. Het liefst zonder internet. Want internet leidt af. En ja, we hebben hier originele spellen, ik denk zo'n 1500. Maar daarnaast, piraterij is er ook, dus ontelbare spellen hier. 3000 dvd's, 200 videobanden misschien, eerlijk gezegd geen idee, heel veel videobanden ook. Je hoeft je hier niet te vervelen, absoluut niet. Er is alleen geen wc.
Dat is het enige. Je hebt altijd beperkt tijd, dus time is always against you, zeggen ze wel eens, toch? Dat is het. Ik kan hier, ja, meestal na 8 uur, 9 uur, dan kan ik hier komen. Als ik content moet maken, ja, dan ben je daar weer 2 uur mee bezig. En anders is het, ja, soms ga ik wel tot 2 uur, half 3 door hier. Ja, ik word het gewoon niet zat. Het is gewoon een goed spel. In mijn optiek is het gewoon een perfecte spel. Kijk, er zijn ook spellen die ik vroeger niet heb gehad en niet heb ervaren. Voorbeeld is, zal ik even erbij pakken. Voorbeeld is Final Fantasy. Iconische spel, nooit gespeeld. Engels natuurlijk, RPG. Ja, ik praat nu amper Engels, zeg maar. Toen ik jonger was het nog erger. Dus ja, RPG's waren niet echt, waren niet de spellen wat wij speelden. En ik zag Final Fantasy ook in de Intertoy staan altijd. Dus ik ken de cover, maar het spel zelf kende ik vroeger niet. Nou, later leer je daarvan, weet je, voor velen is het een favoriete game. En ik wou het proberen. Dus echt dat spel ervaren. En dan niet op een handheld of op een emulator, maar gewoon echt op de originele PlayStation. Op een CRT. Gewoon echt teruggaan in de tijd. Met de mindset van de jaren 90. Dat is wel belangrijk. En ja, weet je, je voelt als je de PlayStation speelt op zo'n tv, met dat spel uit die tijd en met die mindset, ja, dan voelt die PlayStation gewoon krachtiger dan de PlayStation 5. Weet je, als ik om me heen kijk, zie ik alleen maar herinneringen. Weet je, eigenlijk ben ik weer 10 jaar en ik ben in de Intertoy, zeg maar. Zo voelt het. En ja, dan soms ga ik ook gewoon echt door spellen heen bladeren. Pak ik gewoon een spel, open ik hem, pak ik handleiding. Gewoon echt serieus. Gewoon, dan ben ik hier alleen, ga ik daar zitten, ga ik even door die handleiding heen lezen. En het kan maar zo zijn dat ik dan in één keer een spel, omdat ik de handleiding lees, dat ik in één keer weer in een spel beland, laat ik het zo zeggen. Ja, en dat geldt voor meerdere dingen. Er staan hier gewoon zoveel dingen waar ik niet vaak bij stilsta. En dan soms in één keer wel. Dan valt het me op en dan sta ik erbij stil. Het is een ervaring. Ik denk dat je het moet voelen. Het is echt iets wat je moet voelen. Het is begonnen met Resident Evil. Op de PlayStation, Resident Evil 2. Die zag ik toen bij een neef in Duitsland. En ja, wij speelden toen nog gewoon Super Nintendo. Dat was onze. Donkey Kong was de graphics, weet je. Donkey Kong, dat was het. Toen zag ik Resident Evil, PlayStation, zag ik voor het eerst, weet je. Voor het eerst in mijn leven. Dus dat moet dan ergens in 98 zijn geweest. Want toen kwam het was Resident Evil 2. Toen ik dat zag, allereerst was het super eng om dat te zien. Weet je, die opstartscherm en alles. Ik denk, wat is dit? Maar ook, ja, het was echt alsof je in één keer van een tekenfilm naar een echte film gaat, zeg maar. Dat gevoel kreeg ik. Waarschijnlijk heb je dat ook wel gehad toen je voor het eerst
3D gaming zag. En ja, daar is het een beetje begonnen. Ik heb toen zelf niet een PlayStation direct gekregen, maar later wel. En ja, Resident Evil is eigenlijk zo'n beetje de survival horror genre, zeg maar. De gameplay, dat je moet overleven met een paar kogels, dat je elke keer te weinig tijd, te weinig kogels hebt. Dat trok mij gewoon aan en nog steeds. Ik heb alle remakes van Resident Evil gespeeld en nu recent Silent Hill. En dan speel ik het hier ook echt in het donker. En dan, volwassen man die hier zit, die normaal heel stoer buiten is, ben ik dan wel even heel klein, zeg maar. Schrikmomenten. En ja, dat is wel mijn, de genre waar ik het meeste van hou, survival horror. Kunnen we het zien, hoe dat Zeker, eruit ziet? zeker, ja. Het zijn er veel. Resident Evil is wel mijn favoriet, maar dit recente Silent Hill 2 remake, ja, ze hebben wel echt, het is niet minder. Kom je in één keer in een kelder met monsters. Hoe leg ik dat uit? Je hebt niet de kans om het, zeg maar, luchtig te ervaren. Het is eng namelijk. En als ik in een woonkamer zou spelen met alle lampen aan, lichten aan, dan zou dat misschien niet zo zijn. Maar als ik hier ben en het is hier helemaal donker en ik speel dit spel en het is 2 uur in de nacht en er gebeurt zoiets. Kijk, ik weet nu wat er gaat gebeuren, dus het is niet meer eng. Maar als jij dit spel speelt en dit gebeurt uit niets, want je valt naar beneden, je komt in één keer in een ruimte en je bent omringd door monsters. En het is 's avonds, het is een nacht zelfs, dan is dat wel echt een enge ervaring op dat moment. Want ze komen in één keer tevoorschijn en ja, dat trekt mij wel aan, zulke spellen. Die trekken mij echt het spel in. Er zijn zoveel dingen die ik wil, maar wat niet kan door ruimtegebrek. Ik zou zelfs gewoon een aparte ruimte willen hebben met alleen films bijvoorbeeld. Dat een kleine videotheek simuleer. Dat zou ik echt vet vinden. Dat ik een ruimte heb als een woonkamer, een ruimte als videotheek en een ruimte als arcadehal bijvoorbeeld. Ja, dat zou wel mooi zijn. Hier heb ik dat een beetje geprobeerd om één ruimte, zeg maar, dat te doen. Verschillende setups, verschillende tijden, games, films. Maar goed, het is wel één ruimte. Maar wel tevreden mee natuurlijk. Ja, ik wil het gewoon zo authentiek mogelijk hebben. Dat is wat ik wil en dat komt gewoon uit mij. En ik denk dat het uit het verleden komt. Dat ik mij laat inspireren uit het verleden. Dingen die ik heb gezien. Bij mensen thuis, bij familie thuis. Dat mij inspireert. Want alles wat ik hier heb staan, de tv's, de meubels, de games, consoles, zijn allemaal dingen die ik van vroeger ken. Dus het is niet dat ik er later achter ben gekomen. Als ik het tegenkom en ik zie iets leuks, iets moois wat ik graag zou willen hebben, of hoe ik het zou willen hebben, ja, dan neem ik dat wel op me, maar ik ben daar niet actief naar op zoek. Nee, ik doe wel echt mijn eigen ding. Ja. That's it, bro.